Yes. Welkom studenten van HAVO 5 en VWO 6 bij dit filmpje uit het examen uit 2023 en dan vooral tijdvak 2, zoals je daar kunt zien. Eta concerni pregunta 6. Het betreft vraag 6. Y es quita de introducción. In de staatsregeling, ongeveer de grondwet van Curaçao, in de staatsregeling wordt onderscheid gemaakt, verschil gemaakt tussen klassieke en sociale grondrechten. Dus er zijn twee soorten grondrechten in onze grondwet, ook wel genaamd onze staatsregeling. Hier zie je nou 4 grondrechten. Het recht om in de drukpers je gedachten en gevoelens te openbaren. Dat is 1. 2. Iedereen heeft het recht op een dak boven zijn hoofd. 3. Iedereen heeft recht op eerbiediging van zijn persoonlijke invloedssfeer. Dat is 3. En 4. Het briefgeheim en het telefoongeheim zijn onschendbaar. Dus de overheid hoeft niet te weten wat je opschrijft en wat jij zegt aan de telefoon. Dat is 4. Nou, wat is de vraag? Kikita e pregunta aquí. Pregunta 6. Welk van deze 1, 2, 3, 4 is geen klassiek grondrecht? Y importante aquí está derecho social fundamental meeste worden poned en práctica door die gobierno. Sociale grondrechten worden door de overheid in de praktijk gebracht voor zijn burgers, terwijl mientras que derecho fundamental clásico de algo más viejo uit de tijd van de verlichting en de Franse revolutie y worden enforzados más individualmente. Ze worden meer individueel afgedwongen. Jij en ik kunnen ze individueel afdwingen. Wat is nou het juiste antwoord hier? Dat is antwoord 2. Antwoord 2 is meer iets dat door de overheid moet worden gegarandeerd en is dus een sociaal grondrecht. Het goede antwoord is 2. Iedereen heeft het recht om een dak boven zijn hoofd te hebben. Y dicum da un derecho social, want derecho social fundamental meeste worden poned en práctica door el gobierno. De overheid moet garanderen dat iedereen een dak boven zijn hoofd heeft. Vi te spera es aquí está un video klaar. Ayo y te curato.